We zijn hier op het landgoed Aldenbieze in Bilzen en hier is de jaarlijkse zomeropera. Een opera min of meer in de open lucht, wel onder een zeil. En dit jaar in een heel modern jasje. Vanavond is de première. Ja, dat is niet de eerste keer dat je hier op de zomeropera dirigeert. Hè? Nee, dit is volgens mij al de 6e keer of zo. Het is ooit in 2013 begonnen met een eerste samenwerking. Ja. Hier met zomeropera met ook een Verdi, Rigoletto. En daarna zijn er veelvuldige samenwerkingen geweest met een opera van Tchaikovsky, nog een Verdi. We hebben zelfs in de COVID-jaren nog links en rechts wat Italiaanse componisten kunnen doen. We hebben het operetprogramma gedaan. Ja. En nu weer na vorig jaar een Verdi is nu weer een Verdi terug. En wat is nou typisch hier in Aldenbieze aan zo'n opera? Want het is geen normaal operahuis wat je gewend bent. Het is een landgoed dat voor allerlei doeleinden wordt gebruikt. En in de maanden mei en juni omgetoverd wordt tot een open-air festival hier in het noordelijke gedeelte van Europa. Vanavond hadden we echt een zomeropera gelukkig. Ja. Dus met lekker zomersfeer. En ja, wat je hier verwacht is gewoon een buitengewone beleving. Een prachtige natuurlijke akoestiek. Niets is versterkt. Het is allemaal hier in die binnenkolk. Komt het tot leven. We creëren een orkestbaksituatie. We hebben een prachtige scène. En het is gewoon geweldig dat we dat in een van onze beide Limburgen dat festival hebben gewonnen. We moeten cultuur in stand houden. En zeker in deze provincies. Je zit al tientallen jaren in de operawereld, maar vooral in Duitsland en andere landen, minder in Nederland eigenlijk. Maar ja, die markt is ook veel groter. Het is ook veel te klein. We hebben toch maar 3 officiële, professionele gezelschappen. Nou, als je het aan moet leren, dan ben je een arme sloep. Dus ja, je moet naar het buitenland als je een beetje repertoire en een beetje ervaring wil gewoon maken. En op een gegeven moment krijg je dan de kans om terug te komen en ook weer in je eigen land en in je eigen aan de cultuur wat kunnen bij te dragen. Ja, en ik begreep nu, of in ieder geval in de loop van het jaar, ben je ook weer verbonden aan de opera van Keulen en het theater in Koblenz. Dat was je al eerder. Klopt, ik ben 10 jaar chef geweest in Koblenz. Dan ga ik volgend jaar weer terug in productie doen met het oude team. Het is wel leuk om terug te komen. Maar ik ben in Keulen geweest, inderdaad een hele Carmen-productie daar gedaan. En binnenkort ook weer bij Opera Zuid, de Dreigroschenoper. Ja. Is het nog altijd druk? Gelukkig wel, nog een woord. Als ZZP'er in Nederland is dat niet een vanzelfsprekendheid. Want je woont nog altijd in Limburg? Ik woon zelfs in IJsden. Kijk, beter kan het niet. Nee, daar zijn gewoon, mijn familiaire wortels zijn hier. Dus ik probeer wel in Limburg de basis te hebben. En van daaruit ga ik werken.